Nikki Woudstra is maandag om 10 uur de eerste die het haar meldt voor de training. We komen er al vlug achter dat de tarriering op een sprong heel correct komt. Stapje voor stapje meet de 22-jarige heegspringster uit werd ze aanst haar onren beginnen mat. Dat Woudstra in Zoetermeer terug te komen is net vreemd, want hier binnen de faciliteiten voor heegspringers goed regelen. Maar haar oergang van Friesland hier naar daar is wel een beetje bij tafel te staan kwam. Ja, eigenlijk ben ik uitgenodigd. Wel een paar jaar geleden was er zo'n talentontwikkeling groep, zeg maar. En daar werden mensen voor uitgenodigd om dan op de zondagen hier te komen trainen. En dat heb ik gedaan. En ja, van het een kwam het ander, werd ik hier lid. En is Marlies eigenlijk mijn echte persoonlijke coach geworden. En ben ik uit Friesland weggegaan bij mijn trainers. Als alles nevens trainster Marlies Larsen in war is, kan Woudstra haar eerste sprongmatje. Dit seizoen belevert ze haar topbraak. In 2010 liet ze al van haar jaren maar een sprong van 1,75, maar daarna stagneerde haar ontwikkeling. Kun je toch verklaren hoe het kan dat het nou wel beter gaat? Het kost gewoon tijd. En moet erin investeren en Marlies die is er gewoon heel veel mee bezig. Die staat 7 dagen in de week op de atletiekbaan en die gaat mee naar wedstrijden. En het is gewoon, ja, het kost soms gewoon wat meer tijd, omdat als je dingen verandert dan gaat het eerst weer wat slechter en dat duurt gewoon iets langer voordat het dan goed gaat. Dit jaar is het er dus uitkwam. Maar een sprong van 1,83 nestelde Woudstra haar zelfs tussen de top van Nederland. Het had de investering dus wurg west, al is het voor Woudstra wel eens lastig om het geduld ervoor op te brengen. Ja. Ik ben niet geduldig, ik ben heel ongeduldig. Het gaat mij echt nooit snel genoeg. Nee. Daar ben ik wel eens tegen aangelopen. Ja. Dat het niet wou en dan moet het meteen goed en dat soort dingen. Dus het maakt net te lang een persoonlijk record van 1,83 beloven? Nee, eigenlijk wil ik dat komend weekend weer verbeteren natuurlijk. Intussen meldt ook Douwe Amelsem van zijn training. De beide Friezen kennen elkaar goed, want ze komen beide bij Drachtenwaai en sjoggen elkaar nou regelmatig in Zoetermeer. Ga je elkaar door de jaren heen volgen? Ja, tuurlijk. De blijft elkaar eigenlijk altijd wel volgen, denk ik. Ik omdat we samen trainen en ja, we sjoggen elkaar wel redelijk vaak. Dus dan is altijd wel volgens de ontwikkelingen bij de oor, zeg maar. Al meer dan 100 hier gaan de beiden met elkaar om en dus kunnen ze elkaar echt goed omschreeuwen. Als eerste Douwe, hoe Nikki? Een gedreven type, denk ik wel. Dus, nou ja, dat is wel zin onder haar ontwikkeling, zeg maar. Ze is de Aron Trij hier is het toch wel echt heel hut onder trainer west. En de ontwikkeling in de hichte die binnen net altijd west. Gelukkig nou de Aron wedstrijd in 83 dan, dat is echt ontzettend mooi. Maar dit, ja, ik denk dat ze het al eerder verzinnen hier is, maar ze had gewoon trots getraind. En dat is wel typerend van haar persoonlijkheid, denk ik. En wat vindt Nikki dan van Douwe? Douwe die houdt heel erg van, ik ben meer op mezelf gericht ook in de training en de wedstrijd, zeg maar. En Douwe is echt iemand die goed kan springen als mensen gaan klappen en als hij het publiek een beetje mee heeft. Echt meer zo'n showmannetje. Ja, dat vind ik wel heel leuk, want je kan het natuurlijk heel goed gebruiken. En ja, hij is natuurlijk heel snel heel veel gegroeid en heel veel hoger gaan springen. En hij houdt het wel gewoon vast en dat is gewoon hartstikke goed. Amels is nog maar 18 jaar en zijn ontwikkeling gaat hut. Maar ook hij had Likos Woudstra een skof gehad dat het wat minder ging. De twijfel sloeg daar, maar intussen binnen ambities wegrut. Toen ik liet weer, toen we Olympische Spelen en wie mijn droom als jong pupiltje, zeg maar. En ja, dat is een tijdje is dat boet een beeld was, omdat ik gewoon net goed genoeg zou zijn. Ja, het gaat nou heel goed en ja, we gaan gewoon trots trainen komende jaren. En ja, als de ontwikkeling zich terug blijft zetten, dan zullen we wel waar we uitkomen. Iedereen wil natuurlijk wel naar de Olympische Spelen en de wereldkampioenschappen. En natuurlijk, dat zou ik ook wel willen, maar dat is nu gewoon nog te ver weg. En je werkt er wel naartoe, want je wil zo hoog mogelijk springen. Maar het is niet dat wij hebben gezegd van nou, 2012, dat is, dan moet het gebeuren. Dat niet, maar natuurlijk wil je daar naartoe. Maar eerst dit weekend het NK. Woudstra had er maar één doel. Winnen. Dat is eigenlijk altijd het doel, hè? Anders dan doe je niet mee. Van Amels zal winnen heel dreig worden, want de concurrentie is groot op het WK van junioren. Voor de verdere toekomst is Amels echt voorzichtig. Ja, dat is net zo vol hoe het steeds, want een blessure of zo kan zo opspelen. En ja, het kan ik wijzen dat ik volgend jaar om je top zit of zo. Dat wist ik gewoon net. Maar nou ja, het doel is gewoon rustig, sterker en sneller worden. En nou ja, logischerwijs
zo dan ik steeds hegen moet ik in springen. Dus nou, we zuggen het wel.